Het is een glijdende schaal, ja. Het gaat langzaam maar zeker, want het polariseert alles steeds meer. Ik heb er zelf geen last van, maar je ziet het wel steeds meer om je heen. Dus, maar ik heb er zelf geen last van. Ja, dat merk ik zeker wel, ja. Dan moeten ze een keer stoppen. Je merkt wel dat het steeds meer tegenover elkaar komt te staan, ja. Ja, en het steeds meer geuit wordt. Social media draagt er wel aan bij en zo natuurlijk. Dus, ja. People are drifting apart, as you're saying, but I think people are scared. Ik denk dat iedereen dat merkt in Nederland. Mensen zijn inderdaad gewoon heel erg met zichzelf bezig. De ruimtes aan de binnenkant wassen en hoe keer ze bij de buitenkant. Ik bedoel, dat is gewoon heel erg jammer. We have no confidence anymore at each other, you know. Het is op zich ook niet zo heel gek. Het wordt ook een beetje veroorzaakt vanuit de politiek. Je merkt steeds meer dat je versplintering hebt, waardoor je dus ook meer polarisatie gaat krijgen. So I think a lot of fake information is being spread, and that's what's scaring people right now. So yeah, I think that's why people are drifting apart. Daar maak ik me zeer erg veel zorgen over. Nou ja, alleen al dat er iemand zou kunnen zijn die nou zou gaan zitten mappen omdat jullie mij interviewen. Dat soort dingen. Je kunt je ook afvragen of wij er een probleem van maken. Dus ja. Zwarte Piet, corona, klimaat. Langzaam maar zeker lijkt het te polariseren. Zoals je ook ziet in het filmpje, hebben mensen het gevoel dat we steeds meer tegenover elkaar komen te staan. Een man zei, langzaam maar zeker polariseert alles. En een andere vrouw die zei, ja nou dat merk ik zeker wel, het moet maar eens stoppen. En zij was echt een beetje geëmotioneerd. Mensen maken zich zorgen over polarisatie. En de overheid lijkt zich er ook zorgen over te maken. Vorige week kwam in het nieuws dat de Nationale Coördinator Terrorisme en Veiligheid politieke partijen die een polariserend effect zouden hebben aan het monitoren is. Maar kloppen deze zorgen? Zijn ze terecht? En hoe ontstaat zo'n tweedeling nou eigenlijk? En misschien het belangrijkste, wat kun je eraan doen? Nou, daar gaan we het vandaag over hebben. Mijn naam is Bo Oldenburg en ik ben programmamaker bij de Publieksacademie Sociale Wetenschappen. En welkom bij deze eerste aflevering. Het is een initiatief van de faculteit Gedrags- en Maatschappijwetenschappen van de Rijksuniversiteit Groningen, samen met het Dagblad van het Noorden. Een bijzonder welkom ook voor de mensen die kijken via de livestream. Leuk dat u er ook bij bent en u kunt via de chat meedoen, vragen stellen tijdens deze bijeenkomst. We beginnen vandaag met 2 sprekers vanuit de Rijksuniversiteit Groningen, Tom Posmes en Andreas Vlagge. Dan hebben we een korte pauze en dan daarna komt Arnoud de Vries van TNO aan het woord. Aan het einde komen Tom en Andreas ook weer het podium op. En de vraag is om uw vragen tot dan te bewaren. Dus er is dan voldoende gelegenheid om met de sprekers van gedachten te wisselen. Nou, tijd om te beginnen. Onze eerste spreker is Tom Posmes, eerste spreker, hoogleraar sociale psychologie. Doet onderzoek naar het gedrag van groepen. Expert ook op het gebied van protest. Daarnaast is hij wetenschappelijk directeur van het kennisplatform Leefbaar en Kansrijk Groningen. En hij doet ook onderzoek naar de maatschappelijke gevolgen van aardbevingen. Tom, het woord is aan jou. Hartelijk dank. Ja, dank u wel. Ja, polarisatie. Bo zei het net al, Zwarte Piet, klimaat, Black Lives Matter, corona, Trump, Brexit. In Groningen af en toe een fakkeloptocht. We leven in een tijd van protest. Als nooit tevoren lijkt het wel. Is dat nou abnormaal? Is Nederland daar een buitenbeentje in? Nou, helemaal niet. Dit is een grafiek. Oh ja, kijk nou, 19 puntje. Het is een beetje een mysterie wat hieronder staat. Hè? Maar dit is een protestgolf in de jaren 30. Dus dit is 1920 en dit is 1940. En dat klopt ook wel, want in de oorlog werd er niet geprotesteerd. Nee, die data die hebben ze niet verzameld. Dit is de protestgolf eind jaren 60.
Het studentenprotest van toen. U weet wel, de oorlog in Vietnam en dergelijke. En wat u ziet in die grafiek, dat zijn grote demonstraties tegen de regering. Hele grote, dus in OECD-landen, westerse landen. Grote rellen ook. En in die protestgolven zie je een periode, dan wordt er en heel veel gedemonstreerd en ook nog eens veel geweld gebruikt. En nou ja, die hoogte van die grafieken, dat zegt niet zoveel, omdat de informatievoorziening veel beter is geworden. Dus hier zitten er meer, maar of het echt meer zijn dan toen, weten we niet. Maar in de westerse wereld zie je dat zo rond 2015, dit is dus 2020, dat 2015, 2012, 2013, dat als een werkelijk meteoor het aantal protesten in de westerse wereld omhoog schoot. En wat ook heel bijzonder is, is deze periode van, nou, de val van de muur. Ik kan er alles van maken zo, hè? Dat is eigenlijk niet leuk. Maar een van deze jaren is 1989. Die wende, de val van de muur. Zie je een periode van abnormaal ahistorische kalmte op straat. We zijn tevreden en er gebeurt verder niks. Nou, wat is er nou anders in zo'n protestgolf? In de protestgolf nu, maar ook in de eerdere protestgolven, zie je dat in zo'n periode er onvrede is met het systeem. En die onvrede die vind je niet alleen aan de linkerkant van het politieke spectrum, je vindt hem ook rechts en in het centrum. Het idee is, het systeem faalt, het moet anders. En in deze protestgolf is mijn favoriete foto. Dat is deze van Maxime Verhagen. En die man die staat hier met een oranje vest, geen geel vest, maar een oranje vest, op het Malieveld te vertellen dat het zo niet langer kan. Hij staat daar namens Bouwend Nederland en hier zie je ook Hans de Boer namens VNO-NCW. Dus je ziet hier het establishment van Nederland en dat zegt, jongens, dit kan zo niet langer. We hebben dat ook gezien. Toen de boeren gingen demonstreren, trotse CDA-jongeren op de trekker. Kijk mama, hier ben ik. Ik ben radicaal. En het illustreert iets van die protestgolven. Het beeld is dat dit mogelijk toe te schrijven zou zijn aan polarisatie. Maar het begint dus met de verbaasde constatering dat echt iedereen vindt dat het anders moet. Nou, wat is dan die polarisatie? Het woord polarisatie, dat roept het beeld op van een fenomeen tussen groepen. Groepen die zich verwijderen van elkaar, die in conflict komen met elkaar. Er is heel veel onderzoek gedaan, niet toevallig in de jaren 60, tijdens die vorige protestgolf, die hele grote golf. Moscovici en Zavaloni, hele bekende Franse sociaalpsycholoog, deed onderzoek in Parijs naar het fenomeen dat groepen radicaler werden, extremer werden, als ze een onderwerp bespraken. Dit is in Parijs met groepen studenten die spraken over onderwerpen zoals Vietnam, de Vietnamoorlog. En wat ze daar bespraken met elkaar was dat het anders moest. En gedurende dat gesprek trad het volgende fenomeen op. Ja, de animatie werkt. Voorafgaand aan de discussie, pre-discussion, hadden die studenten een bepaalde opinie. Ze waren het bijvoorbeeld eens dat het een grof schandaal was dat die Vietnamoorlog fout was. De ene student zei van, nou, ja, ik ben het er een beetje mee oneens. Een beetje mee eens dat dat anders moet daar in Vietnam. En één student was radicaal en die zei, nee, het moet heel erg anders. En het gemiddelde van die attitudes voorafgaand aan de discussie, dat lag ergens naar een van de polen van het attitudespectrum. Dus die studenten gemiddeld waren het er een beetje mee eens. En dan gingen ze het met elkaar bespreken, ze wisselden argumenten uit en ideeën. En wat je dan ziet is dat als gevolg van dat gesprek de meningen verschuiven. A wordt meer eens, D wordt ook net iets meer eens, maar die schuift niet zoveel op. En de meningen schuiven iets naar elkaar toe. Dit is attitudepolarisatie in groepen, zoals we het kennen uit het onderzoek van de jaren 60, eind jaren 60, 70. Heel veel onderzoek nagedaan. En wat opvalt aan dit fenomeen is, het is helemaal niet tussen groepen. Wij hebben een gesprek met elkaar over hun daar in de Verenigde Staten. En die president Johnson, en dat dat anders moet. Dus
polarisatie toen werd onderzocht als een groepsdynamisch fenomeen binnen groepen. Maar in de volksmond betekent het iets tussen, conflict tussen. Nou, dit fenomeen is heel veel onderzocht, daar is veel bewijs voor. En er is eindeloos gesteggeld over de vraag hoe dat nou komt. Er is niet één verklaring, er zijn meerdere verklaringen. Een van de redenen is dat als ik zeg van nou ja, ik vind het maar niks hoe Hugo de Jonge die corona-pandemie heeft aangepakt. En Andreas die zegt nou, ik vind het ook niks en ben om die en die reden. En die voegt daar nog wat aan toe. En dan vragen we Bo om haar mening. En die zegt nou, Bo zegt nou, ik vond het ook niks, want la. En je kon niet eens dit en dat en zo. Dan overtuigen wij elkaar met onze argumenten. En dan denken we, oh, dat is ook weer een reden dat het niet goed was, niet goed was, niet goed was. Wij schuiven op, wij polariseren, we worden extremer. Er zijn nog sociale redenen die te maken hebben met je imago in die groep. Ik kan zeggen, nou, ik ben het er totaal niet mee eens, vind het volkomen belachelijk. En dat kan ik doen omdat ik dan hoop bij u in een goed daglicht te komen staan. Dan denkt u van, goh, die man is lekker scherp en die neemt een stevig standpunt in. Die nodigen we uit bij Op1 of een andere talkshow. Dus meedoen met de groep en het fenomeen, kijk mij eens radicaal zijn. Kijk mij eens een stevige opinie vertolken. En het derde, dat is een fenomeen op groepsniveau. Wij vinden het als groep, als geheel, ook aantrekkelijk om een duidelijk, distinctief, herkenbaar standpunt te hebben. Wij zijn het oneens met Poetin. Wij willen geen kernenergie of kernwapens of dat soort zaken. Dus het hebben van een gezamenlijke visie, een gezamenlijk standpunt, dat is een prettige uitgangspositie. Lukt het allemaal? Ja, gelukkig. Ik heb er geen last van hoor, maar als we u kunnen helpen, moet u het vooral aangeven. Geen polarisatie in de zaal. Dus die 3 redenen, meer cognitief, meer affectief, sociaal en iets over wij en ons als groep en onze normen. Ook affectief, maar meer op collectief niveau. Nou, die periode van de jaren 60 was er ontzettend veel aandacht voor polarisatie. En interessant is dat in de literatuur die aandacht voor polarisatie, die vlakte eigenlijk helemaal af. In deze periode is er nauwelijks meer onderzoek gedaan naar polarisatie op het onderzoek van een enkele joker na, zoals ondergetekende, maar het eigenlijk in de literatuur totaal geen populair onderwerp meer. En toch is dat een hele interessante tijd. Dus als je deze grafiek bekijkt, dan zijn er eigenlijk maar weinig perioden dat er langdurig niet geprotesteerd wordt op straat. En deze periode is echt absurd. Surreëel, kalm op straat, surreëel weinig animo om te demonstreren. Fukuyama die schreef ook dat boek over het einde van de geschiedenis. Nou, en als je naar die grafiek kijkt, dan denk je, ja, misschien zit er wel wat in. Een wereld zonder idealen. Studentenbewegingen bijvoorbeeld, die verkondigden dat ze protest niet meer van deze tijd vonden. Maar ook in die periode, met name eigenlijk hier, vlak voor die upswing, zie je dat de interesse in polarisatie toeneemt. Ongeveer na 2000, zeker na 2010, neemt aandacht voor polarisatie in de literatuur geleidelijk weer toe. Op dat moment eigenlijk vooral door fenomenen zoals radicalisering en extremisme. 9/11 speelde daar een rol bij. Er ontstaat ook een literatuur waarin mensen hun zorg beginnen te uiten over het internet en alles wat dat doet met ons, met de samenleving, met verhoudingen tussen groepen, seksisme, et cetera, et cetera, et cetera. En een derde factor die overkomt waaien, steeds meer ook vanuit de Verenigde Staten onze kant op, is de politiek. In de Verenigde Staten wordt het in toenemende mate ingewikkeld tussen republikeinen en liberals. De Tea Party komt op. En de sfeer in de Verenigde Staten rondom de politiek en in de politiek verandert. Van een situatie waar je partijen hebt die elkaar bevechten om stemmen en periodiek best goed kunnen samenwerken, naar een situatie waarin partijen onderdeel worden van iets wat wel een cultuuroorlog
wordt genoemd. Strijd om de Amerikaanse identiteit. En die veranderende politiek in de VS, daar hebben we hier ook mee te maken. En daar hebben we mee te maken in de beeldvorming over wat er in de Nederlandse samenleving aan de hand is. Bo en organisatie, een beetje een mysterie is dat die klok nog steeds op 1949 staat. Maar ik denk dat het uren zijn en geen minuten. Dus, dus ik heb nog iets van 10 minuten ongeveer. Ja, oké, dankjewel. Okay. Ik vond het al dat de tijd verdacht langzaam ging. Ik dacht 19 minuten. Nee. Goed. Wat je ziet in de Verenigde Staten, dat is daar een onderzoek heel erg goed uitgezocht, is dat die politieke partijen elkaar minder en minder en minder weten te vinden. Maar paradoxaal genoeg, vreemd genoeg, zie je dat de meningsverschillen op politiek gebied tussen liberalen en republikeinen eigenlijk niet zo heel veel groeien. Dus die partijen die groeien affectief uit elkaar. Men krijgt een hekel aan de ander. Maar dat lijkt niet gebaseerd op groeiende meningsverschillen. En in Nederland zien we een vergelijkbaar fenomeen. En dus de ervaren tegenstelling neemt toe, maar de echte tegenstellingen niet. En in Nederland is één heel bekend voorbeeld, een onderwerp wat vaak in de top 10, top 5, soms top 2 staat van de belangrijkste problemen in Nederland, migratie. Het SCP heeft het heel goed onderzocht en die signaleren dat als je kijkt naar verandering in de tijd, dat mensen eigenlijk minder negatief worden over nationaliteiten in Nederland. Minder negatief over migratie, minder negatief over het idee dat buitenstaanders hier komen, vreemdelingen hier komen. Je ziet het hier in deze tabel aangegeven aan de hand van een aantal stellingen. Er zijn nog veel meer voorbeelden te geven, maar bijvoorbeeld deze stelling. Vindt u over het algemeen dat er te veel mensen van een andere nationaliteit in ons land wonen? Nou, in 2008, 2009 waren dat nog 40% van de mensen. 2017, 18, 30%. Kleine afname, maar het is wel een kwart. Hè? Dus een kwart van de mensen minder dan voorheen. En dit is een tijd dat veel mensen juist het idee hebben, het gevoel hebben, dat er rond migratie meer en meer strijd ontstaat. En dit is een voorbeeld van een situatie waarin de attitudes in Nederland eerder toleranter worden, maar wij het gevoel hebben dat men onverdraagzamer wordt. Ik kan nog een ander voorbeeld geven van dat fenomeen, of een aspect van dat fenomeen. En in de troonrede 2016 wordt door de overheid gezegd, Nederland heeft de laatste jaren weer vaste grond onder de voeten gekregen. Tegelijkertijd zijn er de maalstroom van alle dag, onrust en onbehagen kenmerken van deze tijd. Dat heeft een aantal jaar zo in de troonrede gestaan. Wat bedoelt men hier? Het gaat economisch fantastisch, welvaart neemt toe, maar mensen blijven maar mopperen. Hè? Wanneer houden jullie daar nou eens mee op, is de vraag op de achtergrond. De reden om dit jaar eruit te lichten is dat onmiddellijk na de troonrede geeft minister-president Rutte een interview in het torentje aan een aantal journalisten. En die schrijven dan op wat ze horen. En in Trouw had de journalist dit gehoord. De verklaring van Rutte voor dat gevoel van onbehagen, dat zit hem volgens Rutte in, blijft Nederland wel Nederland? We zitten wel met 30 jaar mislukt integratiebeleid. En waarom haal ik dit op? Wat je ziet is dat iemand die problemen, die vermeende problemen rond migratie die wij in de samenleving hebben, aangrijpt als verklaring voor een breed gedragen onbehagen. Een deel van de samenleving ervaart dat onbehagen. En migratie wordt gebruikt als een verklaring. Ja, dat komt wel, dat zal wel komen door polarisatie, door die tegenstellingen. Nou, we gaan naar de laatste protestgolf, die van nu. In deze protestgolf zou je kunnen wijzen naar polarisatie, naar tegenstellingen tussen groepen. Maar zoals ik eerder ook gesuggereerd heb, ik denk dat de verklaring voor de protestgolven veel meer ligt bij dat onbehagen. Bij dat gevoel, het deugt niet in Nederland. En dat onbehagen, ja, ik hou niet van die term. Die term onbehagen die komt van Freud.
Ik vind hem versluierend. Wij spreken van collectief ongenoegen. Waarom ongenoegen? Nou, dit heeft een object. We zijn ergens ontevreden mee. En in onze ervaring is collectief ongenoegen een vaag gevoel dat wij met elkaar kunnen delen, dat het niet goed gaat in het land, maar dat het zo gaat met het land. Heel vaag, aspecifiek, een gevoel dat het niet klopt. Hier aan de rechterkant wat onderzoek hierover. En dit onderzoek ga ik zo meer over vertellen. Onze visie is dat ongenoegen, dat is iets, daar kun je in de kroeg en met collega's, op het werk, van allerhande sociale situaties prima over praten. Iedereen weet waar je het over heeft. Ja, het deugt ook allemaal niet. Fortuyn schreef ook dat boek van De puinhopen van Paars. Nou, dat was een ontdekking als het ware. Allerhande zaken zijn gewoon nou eenmaal niet goed in het land. Daar kun je over praten. En als er een incident is, bankiers die zichzelf verrijken, een vliegtuigmaatschappij die failliet gaat, nou, verzin het maar. Als er een gebeurtenis is, dan kan die gebeurtenis een bevestiging zijn of aangegrepen worden als bevestiging van dat collectief ongenoegen. Op het moment dat er zo'n incident is en het wordt toegeschreven aan het feit dat het met het land helemaal niet goed gaat, dan raken mensen daar verontwaardigd over. En die verontwaardiging, die kan weer protest aanwakkeren. En dit fenomeen, ik denk dat we het ook gezien hebben in de coronatijd, maar we hebben al veel onderzoek gedaan over protest en verzet jegens migranten. En ik zal mijn analyse illustreren met dat onderzoek. In protest jegens migranten was onze analyse dat je de straat op kunt gaan om te demonstreren tegen dat soort mensen om 2 redenen. Omdat je niet van hen houdt en hen hier niet wil hebben. Redenen die gebonden zijn aan die asielzoekers en migranten zelf. Of omdat je dat beleid niet pruimt. Omdat je vindt dat de overheid het niet goed doet. 2 heel andere redenen. En die hoeven niet altijd wat met elkaar te maken te hebben. Nou, nu komen er heel veel slides. En de korte samenvatting is natuurlijk, dat is dus ook zo. Hè? Die 2 redenen, die zijn er. En als veel mensen de straat op gaan om te protesteren tegen migratie, dan moet je de vraag stellen, staan die mensen er nou omdat ze tegen de regering zijn? Of staan die mensen er omdat ze tegen migranten zijn? We hebben de neiging om het laatste te denken, maar het is vaak het eerste. Om te beginnen, attitudes jegens asielzoekers. Wat schetst onze verbazing? Dit wisten we overigens al. Het merendeel van de Nederlanders is positief over asielzoekers. 45% van de Nederlanders wil ze helpen. Keurige, representatieve steekproef. Asielbeleid van de overheid daarentegen is het merendeel negatief. 40% uitgesproken negatief. Een deel neutraal en een kleiner deel positief. Als je doorvraagt, waar maak je je dan precies zorgen over? Je benadert die mensen die extreem negatief zijn over migratie. En je vraagt ze waarom. Dan hoor je problemen over huisvesting. We kunnen ze niet hebben, want we hebben te weinig huizen. Dan hoor je problemen over Nederlandse identiteit. De zorgen die gaan primair over ons, het land, onze regering, ons bedrijfsleven. En eigenlijk niet primair over hen en hun komst. Ze gaan ook over Nederland in abstracte zin en niet over de eigen straat. En hier hebben we dat geïllustreerd. Dit is een deur-en-deur onderzoek. We hebben inmiddels peilingen gedaan in 2 gemeenten. Gemeenten met een AZC, een gemeente waar daar ook problemen zijn geweest rond dat AZC. En we vragen die mensen, hebben jullie hier lokaal een probleem? Nou, bijna niemand heeft lokaal een probleem. Maar 25% van de respondenten ziet problemen met asielzoekers in Nederland. Het beeld is, asielzoekers zijn voor Nederland wel degelijk een probleem. Dit heb ik al gezegd. Het gaat slecht met ons land. Er is een heel grote groep Nederlanders die daar best wel oor naar heeft. En uit ons onderzoek blijkt dat 1/4 van die mensen vindt dat het zo slecht gaat met het land, dat het hele systeem omvergeworpen moet worden, desnoods met geweld. Die zijn er best voor in dat we met geweld een systeemwijziging krijgen. Zoiets heet een revolutie. Dus het idee van de revolutie is weer
onder ons. Ik heb eerder al gezegd, van, ja, mensen kunnen dus de straat op omdat ze die mensen niet pruimen, omdat ze migranten niet accepteren. Ze kunnen de straat op omdat ze het land maar zo vinden. En dan kunnen ze bijvoorbeeld acties nemen tegen asielzoekers. Volgens mij klopt deze slide niet. Hij klopt wel. Ja. Die mensen niet pruimen. Als je specifiek tegen asielzoekers actie gaat voeren, dan wordt dat met name door die acceptatie voorspeld. Als je geweld gebruikt jegens asielzoekers, wordt dat al meer voorspeld door dat ongenoegen, dat maatschappelijk ongenoegen. In de wijk is het eigenlijk alleen nog maar dat maatschappelijk ongenoegen wat voorspelt of je een asielzoeker in jouw wijk iets zou willen aandoen. Als je kijkt naar het corrigeren van de overheid met geweld, dan is die acceptatie eigenlijk nauwelijks meer een factor van belang. Dan is het vrijwel alleen maar dat ongenoegen wat verklaart of mensen mobiliseren. Dat is mijn laatste slide. Oh, ik ben over mijn tijd heen ook, ja. Ja, wat zien we nou op straat? Zien we nou polarisatie? Ik denk het eigenlijk niet. Wat we zien is dat een periode van ongekende politieke apathie ten einde loopt. Er is breed gedeelde consensus. Aan de linkerzijde, aan de rechterzijde en in het centrum, bij mensen zoals Pieter Omtzigt. Het systeem moet anders. En als je goed kijkt naar die resultaten, dan zie je dat het idee van de revolutie is terug, onder ons. Het wordt niet benoemd, het wordt niet omarmd door de meeste politieke partijen, maar een kwart van de Nederlanders is geen kleine groep. In andere westerse landen, onderzoek van collega Toon Kuppens heeft dat onlangs laten zien, is nog niet gepubliceerd, is dat percentage overigens zo net iets hoger. En men is bereid daar geweld voor te gebruiken. En wat mij opvalt aan die protestgolf, is dat bij die eerdere golf, eind jaren 60, was de overtuiging dat wij de samenleving anders konden maken. Dat protest, dat was progressief. Dat was gevoed vanuit de overtuiging dat het beter kon. En dat is iets dat mij opvalt in die moderne protestgolf vandaag de dag. Dat vooruitgangsgeloof, dat is maar zeer beperkt aanwezig. Dus veel protest is een uiting van onmacht, onvrede, woede. En in dat opzicht is het te hopen dat de politiek iets meer licht komt op hoe het anders zou kunnen. Dank voor uw aandacht. Dankjewel, Tom. Super interessant verhaal. Ik wil u vragen om de vragen aan Tom even nog te bewaren. Want we gaan nu verder met nog een filmpje. En we zagen net, toen we begonnen, een filmpje opgenomen op de vismarkt. En we hebben aan diezelfde mensen op de vismarkt ook gevraagd van, hey, wat kunnen we nou eventueel aan polarisatie doen? Nou, ik ga alleen met positieve mensen om, die vrolijk in de wereld staan. Ja, maar ik denk de hele de secularisatie van Nederland, ik denk dat het daar verband mee houdt. Komt dit fenomeen voor, denk ik. En in meerdere mate, dus misschien moet weer een beetje terug. Nou, ik denk dat je gewoon naar elkaars mening moet luisteren en elkaars mening moet respecteren. En met het doel elkaar te overtuigen kom je er niet. Ja, wat allemaal wat menselijker, wat liever weer voor elkaar of zo, weet je, wat toleranter. Ik leven en laten leven. En niet met iedereen bemoeien. Als de politiek eens een keer met elkaar aan tafel gaat zitten in plaats van gelijk mensen uitsluiten, dan zou het dan een heel stuk verder zijn. Ik vind het ook heel erg zorgelijk dat, dat de meest fundamentele van een democratie ter discussie worden gesteld. En daar snap ik helemaal niks van. Er zal altijd weer op een of andere manier een kentering komen, maar helemaal teruggaan, ik denk niet dat dat niet lukt. Nee. Wat men verworven heeft, moet er schijnbaar eerst weer heel veel afgebroken worden om er dan vervolgens weer voor te strijden om het weer terug te krijgen. En ik denk dat we zo op zo'n kantelpunt zitten ook. En ik weet niet hoe lang die ellende doorgaat, maar uiteindelijk komt het weer goed. Ik denk wel dat als je een oplossing wilt zoeken, dat je niet van je af moet kijken. Kijk eerst eens naar jezelf. Wat kan ik doen?
je hoort het, naar jezelf kijken, naar elkaar luisteren, aandacht hebben voor elkaar. Allemaal dingen die genoemd werden. Ik ben heel benieuwd hoe onze volgende spreker, Andreas Vlagge, daarover denkt. Andreas is hoogleraar sociologie en hij doet onderzoek naar sociale integratie, samenwerken en sociale netwerken. Andreas, jij bent aan het woord. Hey. Dank u wel. Dank je wel, Bo. Ik heb gekozen voor deze titel, Polarisatie, een complex fenomeen. Dat klinkt nu meteen heel wetenschappelijk, heel abstract, maar eigenlijk is het een heel simpele gedachte, namelijk er is niet één reden, er is niet één factor die verantwoordelijk is voor polarisatie, er is ook niet één oplossing. Het is een samenspel van heel veel factoren, ook een samenspel van heel veel mensen in een heel diverse, heel heterogene samenleving, wat onder sommige omstandigheden wel, onder andere niet en soms in mindere mate leidt tot polarisatie. Maar ja, polarisatie op zichzelf is ook weer een verschijnsel met heel veel aspecten. We hebben al gehoord van Tom, van Bo, dat dit heel vaak genoemd wordt en geassocieerd wordt met polarisatie, een tegenoverstelling wij tegenover de andere groep, wij en zij. Dat hebben we teruggezien, denk ik, in de laatste jaren natuurlijk heel veel rondom corona-vraagstukken, vaccinatieplicht, degenen die zich wel willen laten vaccineren en degenen die dat niet willen doen. Waar toch vaak beelden heersen van de enen willen iets wat heel slecht voor de anderen is en andersom. Daarvoor hadden we andere thema's. Migratiebeleid hebben we net al gehoord, stikstofproblematiek en natuurlijk ook al genoemd onze eigen Nederlandse bijzondere vorm van polarisatie als het dan gaat om de Zwarte Piet. Waar we dus ook situaties hebben gezien waar toch twee groepen elkaar heel erg negatief zien en ook niet bereid zijn nog te accepteren dat de andere groep om eventueel toch nog wel goede argumenten heeft. Dat is in ieder geval het beeld wat er heerst. Nog een aspect van polarisatie is dat er heel extreme standpunten kunnen worden ingenomen en misschien ook in toenemende mate extreme standpunten. Ik heb dan hier met dank aan Dagblad van het Noorden even een stukje van een artikel geplukt over een bepaalde samenzweringstheorie. Samenzweringstheorie, dat is dus ook iets wat terug is, kennelijk. We horen daar steeds meer over. Dit is een hele bijzondere, dus als u gevaccineerd bent tegen COVID-19, dan zou u volgens deze samenzweringstheorie op een gegeven moment veranderen in een soort van zombie die door een kwaadwillende elite op afstand bestuurd kan worden en dan moet u doen wat die elite wil. Het schijnt niet gebeurd te zijn, voor zover wij het weten. Maar het verrassende is dan dat er toch best veel mensen in de samenleving zijn die dit soort dingen geloven of tenminste verder verspreiden in sociale media, uitdragen richting anderen, zelfs politici. Als u het artikel goed leest, ziet u de naam van een bekende Nederlandse politicus daar ergens staan, die hieraan meedoen. We hebben al gehoord van onderzoek van het SCP, wat dan ook laat zien dat mensen zich heel veel zorgen maken over polarisatie in Nederland. Hier ook een stukje van dit onderzoek. En dan is het toch opmerkelijk, dit is dan van 2019, dat zo'n 3/4 van de mensen die hier ondervraagd zijn, ook weer een representatieve steekproef, zeggen de verschillen van mening die worden in ons land steeds groter over maatschappelijke kwesties. En er is sterke druk om stelling te nemen, hier dan voor of tegen vluchtelingen, dat was 2019. Een jaar of 1,5 jaar later was het dan een ander onderwerp, dan was het vaccinatie, coronabeleid. Maar het gevoel, er is druk, je moet positie kiezen. Je kunt niet zomaar neutraal blijven. En mensen wijten dit, veel mensen, hier zo'n 50%, wijten dit aan de media die de tegenstellingen vergroten. En 75% aan de sociale media in het bijzonder.
Als we dan vragen wat is polarisatie nu eigenlijk, dan denk ik zien we ook meteen er zijn verschillende facetten, verschillende aspecten. 2 hebben we al zien langskomen, dus toenemende onderlinge meningsverschillen, steeds meer extreme opvattingen. Wat ook interessant is, dat schijnt ook met name in Amerikaans onderzoek, maar ook voor Nederland schijnt dat op te gaan, dat er steeds meer samenhang is, ook van onderwerpen. Dus als we weten dat iemand tegen vaccinaties is, dan kunnen we met enige zekerheid voorspellen dat diezelfde persoon waarschijnlijk ook tegen migratie is, waarschijnlijk ook tegen de Europese Unie, enzovoort, enzovoort. Misschien ook wel tegen hoe westerse landen op dit moment in de Oekraïne-oorlog zich opstellen. Dat wordt vaak hyperpolarisatie of toenemende correlatie van onderwerpen genoemd. En ja, Tom sprak ook al over de affectieve polarisatie, dus de steeds negatiever wordende denkbeelden over en weer, althans zoals veel mensen dat waarnemen. Bijvoorbeeld onderzoeken die dit soort dingen laten zien, dat in Amerika bijvoorbeeld steeds meer mensen die aanhangers van de ene partij zijn, vinden dat ze hun kind nooit zouden willen laten trouwen met iemand van de andere partij. Nou, dat is een uitdrukking van grote mate van wantrouwen. Als we dan naar gegevens kijken over deze verschillende aspecten van polarisatie, dan zien we hier bijvoorbeeld bij de vraag, ja, zien we nou toenemende meningsverschillen in de VS? Toch duidelijk het beeld dat dat gebeurt in deze historische periode. Niet zozeer tussen 1994 en 2004. Dus hier ziet u op een links-rechts spectrum, zeg maar, waar ongeveer de aanhangers van de Democraten zitten, waar ongeveer de aanhangers van de Republikeinen zitten. Dat verschilt niet zozeer tussen 1994 en 2004, maar als we dan 10 jaar verder gaan in de tijd, 2014, dan is dat verschil aanzienlijk veel groter geworden. En sindsdien is het niet kleiner geworden, in ieder geval waarschijnlijk zelfs nog iets groter. Dat tweede aspect, laten we dan eerst zien hoe dat in Nederland is. Hier bijvoorbeeld een stukje van een onderzoek, onder andere gedaan door een recente promovendus van ons, Marijn Keizer. Daar kunnen we ook wel volgens dit onderzoek 2 clusters in de populatie onderscheiden, als het dan om politieke opvattingen gaat. Een meer traditioneel cluster, interessant genoeg in Nederland, dan meer aan de linkerkant. En een meer populistisch cluster, meer aan de middenrechtskant. Maar er is veel overlap, dus het is niet zo'n duidelijke tweedeling in 2 kampen zoals we dat in Amerika zien. En er zijn ook onderwerpen waarop men het hartstikke met elkaar eens is tussen die 2 clusters. Bijvoorbeeld vindt een beetje niemand eigenlijk marktwerking in de zorg een goed idee. Daar is veel overeenkomst, veel consensus. Maar als het dan om ontwikkelingshulp gaat, daar vallen de groepen weer heel erg uit elkaar. Dus het meer populistische cluster is daar heel erg tegen, het meer traditionele cluster heel erg voor. Dus in die zin kunnen we zeggen, als we naar de onderwerpen kijken, en dat sluit natuurlijk ook een beetje aan bij wat Tom al zei, zien we eigenlijk niet zo'n extreme tweedeling in Nederland dan we dat in Amerikaans onderzoek terugzien. Maar hoe is dat als we nu vragen, hoe zien groepen elkaar, politieke groepen? Gaan we eerst weer naar Amerika. Dit is dan een duidelijk patroon van affectieve polarisatie. Interessant onderzoek hier waar in de jaren 60 en dan weer in 2008 met ongeveer vergelijkbare onderzoeken werd gekeken hoe aanhangers van de 2 politieke kampen tegen elkaar aankijken. Dus in 1960 was het al zo dat men iemand van de eigen groep gemiddeld wel intelligenter vond dan iemand van de andere groep. Dus die balk is hoger dan die balk. Maar kijkt u dan maar naar 2008. Dus nu vindt men iemand van de andere groep eigenlijk nauwelijks nog intelligent. Of er zijn nog maar heel weinig mensen die dat vinden. Terwijl heel veel mensen, hier zo'n meer dan 60%, vinden dat iemand van de andere groep, van de eigen groep, intelligent is. En iemand van de andere groep zeker niet. Bij egoïstisch zien we dan het omgekeerde patroon. Men vindt zichzelf niet egoïstisch, of de eigen groep niet, maar de andere groep
in 2008 toch wel in hele grote mate. Dus het vertrouwen over en weer of het negatieve denken over de andere groep, dat schijnen we dan toch ook uit Amerikaans onderzoek terug te zien. Ook hier kunnen we weer zeggen dat dat in Nederland in mindere mate schijnt te spelen. Hier zien we dus dat ene onderzoek van het SCP, waarin mensen deze vraag werd voorgelegd in een aantal verschillende jaren. In hoeverre bent u het eens met deze stelling? Er zijn mensen die ik ben gaan haten om de standpunten die zij innemen. Dan zien we eigenlijk niet dat dat duidelijk toeneemt of afneemt. Eerder een beetje af dan toe en het is een relatief laag percentage. Je zou kunnen zeggen eigenlijk nog wel een schrikbarend hoog percentage, maar toch een duidelijke minderheid die het hiermee eens is. Het is dan wel interessant als je dit uitsplitst naar verschillende politieke groeperingen. En dit is dan een veel recenter onderzoek van Eco Hartenveld uit Amsterdam. Naar hoe de aanhangers van verschillende politieke groeperingen tegen elkaar aankijken. Dat wordt onder andere met een zogenaamde gevoelsthermometer gedaan. Dus hoe warm of koud hebt u gevoelens tegenover iemand van een andere groep. En dan zien we dat als we naar de uiteinden van het spectrum kijken, de gevoelens best wel koud zijn. Hè? Dus als we hier iemand bijvoorbeeld, een aanhanger van de PVV, vragen hoe voel je over de SP? Nou ja, gemiddeld komen we dan op een duidelijk koude temperatuur. Dan zitten we ergens hier in het spectrum. Andersom, als we hier iemand van de SP vragen hoe denkt u over de kiezers van PVV, dan zitten we ook behoorlijk op een koude temperatuur. Het duidelijke, en deze temperaturen zijn trouwens kouder dan wat democraten en republikeinen in Amerika ten opzichte van elkaar voelen. Dus als we naar de uiteinden van het spectrum gaan, wordt het vergelijkbaar met de Amerikaanse situatie. Maar het grote verschil is dat we hier geen uiteenvallen in twee duidelijke kampen zien, maar meer zo'n gradatie. Hè. Hier is een groot gebied in het midden met relatief gematigde tot warme temperaturen. Dus dat is aan de ene kant, zou je zeggen, teken, dat kan ons optimistisch laten zijn. Zeggen, nou, in Nederland valt het dus allemaal wel mee. Niet zo'n duidelijke tweedeling. Aan de andere kant is natuurlijk nu de vraag, hoe robuust is dat, hoe stabiel is dat, kan dit niet ook ontrafelen? Dat is dan eigenlijk algemener de vraag, waarom zien we nou verschillen in polarisatie? Waarom zien we dat het soms wel toeneemt, dan weer afneemt? Waarom zijn sommige samenlevingen gepolariseerder dan andere? En daar zijn natuurlijk heel veel mogelijke antwoorden op. Ik wil helemaal niet pretenderen dat ik ze allemaal heb. Maar ik wil een bepaald perspectief hier innemen en jullie daar een beetje in meenemen. Namelijk het idee dat polarisatie ook tot op een zekere hoogte zeg maar een onbedoeld gevolg kan zijn van gewoon gedrag. Gewoon menselijk gedrag, zoals we het allemaal eigenlijk vertonen. Maar dan wel in een complexe wereld, in een diverse samenleving, in een samenleving waarin we bijvoorbeeld sociale media hebben en veel verschillen tussen mensen, ongelijkheid enzovoort. Dus laten we eerst naar het individu kijken en daar leren we heel veel van onze collega's van de psychologie en Tom weet het vast allemaal veel beter, maar ik onderscheid hier maar 4 mechanismen. Dus we hebben, dit is een zogenaamde confirmation bias, een neiging die iedereen heeft om eerder te geloven wat bij mijn eigen wereldbeeld past. Dan hebben we het zogenaamde motivated reasoning, neiging om liever dingen te geloven die mijzelf goed uitkomen. De neiging ook meer naar de eigen groep te luisteren dan naar de andere groep, meer vertrouwen te hebben in informatie die ik krijg van leden van mijn eigen groep. En tenslotte ook de neiging, soort zoekt soort. Je gaat liever om met mensen die op jou lijken, dat is makkelijker, dat voelt prettiger, zogenaamde homophily. En de vraag is dan, als heel veel mensen zich nou volgens deze regels zeg maar, gedragsmechanismen gedragen in bepaalde situaties, wat zou er dan gaan gebeuren? Dat is wat we proberen in theoretisch onderzoek onder andere te bekijken.
Dus vragen zoals, ja, als iedereen volgens deze regels handelt, maar samenlevingen of situaties in de samenleving kunnen verschillen, bijvoorbeeld in hoeveel ongelijkheid er is, hoeveel segregatie er is, de scheiding van groepen, bijvoorbeeld in verschillende woonwijken, op de werkplek, in scholen. Wat maakt dat nou eigenlijk uit? Of de rol van media, wat maakt dat dan uit als iedereen volgens deze regels zich gedraagt? Wat is het resultaat van het samenspel van al deze handelingen? Dat proberen wij met computermodellen onder andere een beetje te bekijken, daarover na te denken met hulp van computermodellen. En ik wil u hier een model laten zien wat eigenlijk aansluit bij dit idee, een heel belangrijk en veel gedeeld idee ook, over de reden van polarisatie, wat hier door Barack Obama onder andere in zijn afscheidsspeech naar voren wordt gebracht. De bubbelvorming, dus terugtrekken in je eigen bubbel. We hebben dus het idee in toenemende mate de mogelijkheid dat te doen in sociale media, op allerlei andere manieren kunnen we steeds meer zorgen dat we alleen maar met mensen communiceren die op ons lijken, die ons gelijk geven. En daardoor verliezen we eigenlijk steeds meer begrip en ook kennis over andere delen van de samenleving en kunnen daardoor ook negatiever tegen anderen aankijken. En Obama zegt dat is hier een groot risico. Als je probeert dat te vertalen in een heel simpel computermodel, dat hebben we dan hier gedaan, dan kijken we hier even naar een hele extreme situatie. We hebben twee groepen die eigenlijk in niks op elkaar lijken, daarom deze twee totaal gescheiden bubbels hier. Maar er komt nu een nieuw thema, zeg maar, weet ik veel, COVID-19-beleid. Daar hebben we nog geen uitgekristalliseerde meningen over. Dus we hebben hier deze kleine groep van 20 gesimuleerde individuen, groene en blauwen. En daar gaan nog allemaal lijntjes over en weer. Dat betekent, er is nog enige overeenkomst. We hebben ons nog niet helemaal gescheiden in verschillende kampen. En nu laten we ons computermodel daarop los volgens deze twee regels een discussieproces simuleert. Dus als je het met elkaar eens bent, dan versterk je elkaars opvattingen. En je bent geneigd om eerder met iemand te communiceren die meer op jou lijkt. En dat leidt dan tot deze dynamiek. Dus in het begin sorteert zich dat nog een beetje uit, gaat nog over en weer, daar worden argumenten uitgewisseld, maar zo geleidelijk aan worden die verschillen tussen die groepen steeds groter. En uiteindelijk zagen we het beeld wat een totaal gescheiden meningsverdeling tussen die twee groepen laat zien, dus extreme polarisatie. Als we dan nu een andere situatie bekijken die een klein beetje anders is, waar we een paar individuen toe hebben gevoegd die een soort van structurele bruggenbouwers zijn, omdat ze met beide groepen toch nog een paar gemeenschappelijke eigenschappen hebben en zorgen dat die communicatie op gang blijft tussen die twee groepen, dan krijgen we de volgende dynamiek. Dus in het begin lijkt dat heel erg op wat we hiervoor hebben gezien. Maar doordat er toch nog steeds communicatie over en weer plaatsvindt in dit model, het loopt hier een beetje anders dan bedoeld, doordat die communicatie nog steeds in stand blijft tussen die twee groepen, komen ze uiteindelijk toch weer bij elkaar, omdat dan toch argumenten uiteindelijk naar de andere kant gaan en daar ook geaccepteerd gaan worden. Nou ja, dat kan nu betekenen, kan ons tot de conclusie leiden, laten we vooral proberen die segregatie tussen groepen terug te dringen. En dat is natuurlijk geen makkelijke taak. Segregatie zit in heel veel dingen, in de woonwijken, in scholen, op werkplekken, noem maar op. Desondanks, het kan zeker helpen, maar het kan ook weer misgaan, volgens andere theoretische invalshoeken. We weten bijvoorbeeld uit ander onderzoek weer dat als we dan in een situatie zijn waar die negatieve gevoelens de boventoon gaan voeren, dat dan ook het doorbreken van grenzen tussen groepen ineens tot hele negatieve interacties kan leiden en mensen zich dan zelfs meer proberen af te zetten
van de andere groep. Dat is misschien iets wat u zelf kent uit sociale media. Als je dan kijkt naar commentaarpagina's van kranten of zo, dan zie je hoe men daar ineens heel negatief over elkaar gaat spreken als iemand van de verkeerde groep daar een commentaar heeft geplaatst. Dus misschien zou het hier dan beter zijn om die groepen gescheiden te houden. Nou, we hebben geprobeerd ook dat in een computermodel te vangen. Ook weer een heel simpele weergave van de echte wereld. Hier dus een situatie met sterke segregatie, de rooien en de zwarten die eigenlijk bijna geen interacties met elkaar hebben en ook nog in kleine dorpjes verdeeld zitten. Als ik die simulatie nu laat lopen, zullen op een gegeven moment hier lijntjes komen die dus deze groepen met elkaar verbinden. En hier zullen we zien hoe de meningen die zij hebben op een aantal onderwerpen in zo'n ruimte zich dan gaan verdelen na verloop van tijd. Even zien, ja, dan komt de conclusie nu eerst en dan het model. Dus in het begin lijkt het nog moderaat. In het begin zagen we hier in het midden nog een grote cluster, maar dan komen die lijntjes over en weer. En die worden rood en dik. En rood en dik betekent hier, daar komen steeds meer negatieve interacties, omdat de paar extremen die daar in het begin zijn geweest, daarvoor zorgen dat anderen ook steeds extremer gaan worden. Oftewel door zich af te zetten of door naar hun toe te trekken. Gelukkig is dit niet hoe het altijd in de werkelijkheid gaat. We hebben onder andere ook zelf onderzoek gedaan, bijvoorbeeld met experimenten naar deze zogenaamde negatieve beïnvloeding, het zich willen afzetten van anderen. Dat lijkt mee te vallen, dat lijkt alleen onder extreme condities op te treden. Maar dan blijft natuurlijk nog steeds het probleem van die bubbelvorming, waar Obama naar verwees. En het belangrijke hierbij is, zoiets kan dus heel makkelijk vanzelf tussen aanhalingstekens gebeuren als wij gewoon onze normale gedragsinstincten, als je zo wilt, gaan volgen. En nou ja, dat is natuurlijk iets om dan alert op te zijn en je ook af te vragen, wat betekent dat nou voor de randvoorwaarden, voor de condities waaronder polarisatie eerder kan optreden. Ik heb het nu vooral gehad over segregatie, maar we hebben ook al gesproken over ongelijkheid, natuurlijk versterkt toenemende ongelijkheid, duidelijke ongelijkheid in de samenleving. Ook de mogelijkheid elkaar als verschillende groepen te zien. Onbeheerde sociale media. Ja, we hebben gehoord over de algoritmes in sociale media, die ons richten op de dingen die wij leuk vinden om te horen, maar die ook spannend klinken, die een beetje extreem zijn, omdat ze aandacht trekken. Ja, dat kan ook polarisatiedynamieken versterken. Daar is ook veel onderzoek over. Maar dan zijn er nog steeds geen simpele oplossingen. Bijvoorbeeld is er onderzoek dat laat zien dat verminderen van sociale mediaconsumptie soms wel en soms niet werkt om polarisatie te verminderen. Ook contact tussen groepen stimuleren werkt soms wel, soms niet. Het hangt weer heel erg af van de omstandigheden. Goede informatie geven over de andere groep, stereotypen wegnemen, realistischere beelden krijgen over andere groepen. Dat schijnt goed te werken, maar dan moet je daar natuurlijk ook vertrouwen in hebben in die informatie. Moet je geloven wat je hoort. En tenslotte, er is denk ik ook duidelijke aanwijzingen dat ongelijkheid bij kan dragen aan polarisatie. Met name als veel verschillende vormen van ongelijkheid zich opstapelen. Bijvoorbeeld in opleidingsniveau, etniciteit, goede banen, slechte banen, goede wijken, slechte wijken. Als het altijd weer de populatie langs dezelfde scheidslijnen verdeelt, dan is dat wat vaak ook een breuklijn wordt genoemd. En dat kan potentieel ook polarisatie weer in de hand werken. Dank u wel. Dankjewel, Andreas. We hebben nu een korte pauze van 15 minuten en dan gaan we na de pauze weer verder met Arnoud. We gaan weer verder en we gaan nu in gesprek met Arnoud de Vries. Arnoud de Vries die werkt bij TNO, is onderzoeker en adviseur daar. En Arnoud, je mag plaatsnemen. Dankjewel. Goedenavond.
Kan jij je allereerst wat meer vertellen over wat jij doet en hoe jij in je werk met polarisatie te maken hebt? Ja, TNO is georganiseerd, doet onderzoek en innovatie op allerlei maatschappelijke thema's. En ik werk in het thema wat gaat over maatschappelijke veiligheid. Ja, en dan komen we dit onderwerp enorm veel tegen in allerlei hoedanigheden, allerlei aspecten die ermee te maken hebben. Desinformatie is al genoemd, maar ook extremisme. En mijn aandachtsgebied richt zich met name op het social media domein, om te kijken hoe we het internet wat leefbaarder kunnen maken en houden ook vooral. Omdat we toch wel een aantal trends zien. En wij helpen de overheid eigenlijk met ons onderzoek en innovatie om te kijken wat is de rol van de overheid hierin, maar ook natuurlijk media en andere partijen, bedrijven en ook burgers, jullie eigenlijk allemaal. Wat kunnen jullie doen om het leefbaar te houden? En hoe onderzoek je zoiets? Nou, we hebben enerzijds een hoop sociale wetenschappers, gedragswetenschappers, maar ook een hoop technologische innovatie. Omdat het is zo gigantisch veel en groot wat er bijvoorbeeld alleen al aan informatie wordt geproduceerd, dat er ook een hoop technologie nodig is om het in goede banen te leiden. En dat maakt het ook wel complex. Hè. Artificial intelligence is dan zo'n voorbeeld. Maar we willen niet dat machines ons gaan corrigeren. Dus dat levert nu nog heel veel problemen op. En wat voor problemen moet ik wel, omdat die data zo ingewikkeld... Nou ja, bijvoorbeeld stel dat je huisregels hebt. Elk social media platform, ook een nieuwswebsite kan huisregels hebben. En je ziet dat partijen het niet meer lukt om het met mensen in goede banen te leiden. Om mensen te corrigeren of berichten te verwijderen als dat al gebeurt. Om het gedrag een beetje te corrigeren, daar waar nodig. Of vanuit bijvoorbeeld de politie om het ook echt te handhaven als er echt strafbare feiten worden gepleegd. Denk dan aan doodsbedreigingen die steeds vaker voorkomen. Ja, dan kun je daar een computer voor inzetten. Maar we zien natuurlijk dat die nog niet zo goed zijn in het corrigeren van gedrag. Dus dat is eigenlijk een soort tussenfase waar we nu in zitten. En de vraag is of we dat überhaupt kunnen oplossen. Oké, ja. En we hoorden net van Tom en Andreas hoe zij over het onderwerp denken. Hoe zie jij dit? Maak jij je zorgen over de situatie in Nederland op dit moment? Zeker als ik het verhaal van Tom zag met die curve die omhoog gaat, dat herkennen we natuurlijk. Er zijn enorm veel demonstraties en online gaat het ook behoorlijk los. Als er dan zelfs sprake zou zijn van een revolutie, dan moeten we ons misschien zorgen maken. Zeker als die gewelddadig wordt. Als je het sommige plekken op het internet kijkt, dan zou je dat ook geloven. Tegelijkertijd hebben we in Nederland, we zijn een van de veiligste landen ter wereld. Dus aan de andere kant kun je zeggen, wij zijn juist bij uitstek ingericht om het in goede banen te leiden. Alleen, daar hebben we wel iedereen bij nodig. Hè. De overheid kan dit absoluut niet alleen. Dat moet de samenleving ook in acteren. Dus die groepen die juist in verbinding staan met die extreme, die kunnen daar ook een rol in vervullen. En daar had Andreas het over, die brugfuncties misschien. Maar waar ik me wel zorgen over maak, zijn juist de trends die uit Amerika voortkomen. Dat je inderdaad platformen hebt waarin de meningen steeds extremer worden. Waarbij inderdaad, wat Andreas aangaf, die groepen elkaar opzoeken en daar ook blijven. Zelfs besloten zijn, niet meer zichtbaar voor de overheid bijvoorbeeld. Waar ook niet meer wordt gecorrigeerd door sommige grote mediapartijen. Facebook is wel bekend, die doet eigenlijk nog best wel wat. Maar er zijn steeds meer kleine platformen waar eigenlijk alles mag. En dan zijn er zelfs in Amerika politici die zeggen, ik wil mijn eigen social media platform waar alles mag wat ik goed vind. Ja, dan begin je wel na te denken, waar gaan we naartoe? Ja, en wat is jouw vrees daarin? Dat je dus steeds meer gigantische grote groepen krijgt die in beslotenheid steeds extremere meningen met elkaar aan het uitwisselen zijn. En alle onderwerpen, zoals Andreas ook schetste, die met elkaar gecombineerd worden. En dan vraag je je wel af hoe we nog steeds een heterogene samenleving kunnen blijven als dat inderdaad zich allemaal versplintert. Ik zeg niet dat dat gaat gebeuren, maar we zien wel dat soort bewegingen op dit moment. Ja, en wat zouden we daaraan kunnen doen? Je ziet dus dat bijvoorbeeld, ik werk veel met de politie, die is juist probeert in verbinding te staan met de verschillende platformen en daar inderdaad die brugfunctie te vervullen. Je ziet ook dat de overheid soms een ander verhaal, wat meer in het midden ligt, er tegenover stelt. Dat noemen ze dan counter-narratives. Dus er zijn natuurlijk allerlei mooie filmpjes die door extreme groepen ook gemaakt worden, die er echt super gelikt uitzien. Dat is natuurlijk de kracht van social media, dat je je eigen
mediakanaal en content kan produceren. Maar wie zit daartussen? En als die groepen die daar wat gematigder zijn of gemiddeld zijn, zich niet laten horen, dan moet dat misschien wel wat meer ondersteund worden. En ja, de vraag is ook wat voor rol de media daarin kan hebben. Want ja, die vinden die extreme ook interessant, omdat er ook een hoop geld aan te verdienen valt. Dat is in ieder geval de wereld waar we nu in zitten. Dat influencers, ja, je kunt niet gek genoeg doen en extreem genoeg doen om op te vallen en ook uiteindelijk veel geld te verdienen. Ja, precies. Je hoort ook wel geluiden van, bijvoorbeeld op Twitter, men zou daar niet meer anoniem op moeten kunnen zitten. Hoe kijk jij daar tegenaan? Zou dat een oplossing zijn? Ja, er zijn eigenlijk twee stromingen in. Laat ik zeggen dat ik daar een beetje in het midden zit. Aan de ene kant is het heel mooi juist, polarisatie is niet altijd per se negatief. Het is juist heel mooi dat taboe-onderwerpen besproken kunnen worden, dat je dat zonder je eigen naam erbij ook kunt delen. Er zijn ook allerlei minderheidsgroepen die op die manier met elkaar toch aandacht kunnen vragen voor onderwerpen die anders geen aandacht krijgen. Maar er is ook een andere stroming inderdaad die zegt, ja, iedereen zou verantwoordelijk moeten zijn voor wat hij communiceert en ook te achterhalen zijn, zelfs op te sporen zijn. Hè, want dat is natuurlijk nu ook een groot probleem. Dat als iemand een doodsbedreiging uit, je weet eigenlijk helemaal niet wie het is. Dus het wordt bijna niks aan gedaan in heel veel gevallen, omdat het te moeilijk is. Ja, en daardoor neemt het enorm toe. Maar ik denk niet ik denk dat het allebei naast elkaar kan bestaan, laat ik het zo zeggen. We zien bijvoorbeeld op het dark web, wat ook een deel van het internet is waar je anoniem kan zijn, dat daar ook hele interessante, mooie dingen zijn. Natuurlijk is daar ook veel criminaliteit, et cetera. Maar ik denk dat de maatschappij dat uiteindelijk ook nodig heeft. Dat je anoniem onderwerpen kunt bespreken zonder dat het consequenties heeft. Dat je je mening mag uiten zonder dat het consequenties heeft. Want wat veel mensen ook niet realiseren is dat sommige meningen in Nederland misschien wel kunnen, maar in andere landen niet. Ja, en het internet is nou eenmaal iets wereldwijds. Dus het kan zomaar zijn dat je op vakantie ineens wordt opgepakt. Hè. Dat zijn er wel een aantal voorbeelden van. Ja, precies. En wat kun je nou eigenlijk zelf eraan doen? Want jij adviseert de politie, we hebben het ook al een beetje over overheden gehad. Maar stel, ik maak me in zorgen over, wat kan ik doen? Nou ja, wij proberen juist wel ook vanuit, of eigenlijk de overheid te adviseren, maar uiteindelijk ook aan burgers te adviseren. Ja, probeer ook een zelfcorrigerend vermogen te vinden, daar waar dat kan. En dat zie je ook. Neem even bijvoorbeeld buurten die ook al buurt-WhatsApp-groepen hebben. Ja, je ziet in eerste instantie dat ze niet goed weten hoe ze dat moeten gebruiken. Dus er gebeuren dan in eerste instantie misschien de raarste dingen en allerlei burenruzies. Totdat er een soort norm ontstaat van zo gaan wij met elkaar om hier in deze buurt. En dan zie je juist weer hele mooie dingen ontstaan. En als zo'n buurt er zelf niet uitkomt en er escaleert iets, ja, dan heb je uiteindelijk de overheid ook om je te helpen. Als er dan inderdaad zelfs strafbare doodsbedreigingen bijvoorbeeld zijn, dan kan je de overheid om hulp vragen om in te grijpen. Maar we zien het liefst eigenlijk dat de samenleving zichzelf redt. En dan is natuurlijk de vraag, welke technologie gebruik je daar en wat voor normen en waarden zitten daarin? En dat zou ook weer die artificial intelligence kunnen zijn? Of, Nou ja, dat is nog steeds in ontwikkeling allemaal. Je ziet neem even jongeren, ja, die willen niet graag dat ze in de gaten gehouden worden. Dus die springen telkens naar nieuwe platformen die nog spannender en extremer zijn. Dat is ook logisch, want ze moeten experimenteren met hun eigen gedrag. Dat hoort ook bij die fase. Maar ja, als daar een grote meute uiteindelijk ook denkt, daar willen wij ook op zitten, want daar kunnen we alles doen. Ja, dan wordt het wel weer wat anders. Ja, precies. Ik zit even te kijken naar mijn onderwerpen die ik hier had opgeschreven. Ja, zijn er eigenlijk ook nog specifieke onderwerpen waar je je zorgen over maakt qua polarisatie? Welke thema's spelen er nou? Nou, wat we vooral zien is dat, ook in Nederland wel, maar in Amerika loopt daar misschien nog wat meer in voorop, dat er, wij praten nu met elkaar, maar op internet, op social media kun je natuurlijk heel krachtig met beelden werken, met symbolen. En zometeen gaan we misschien zelfs in virtual reality met elkaar omgaan. Dus even de vraag of dat al echt gaat gebeuren, maar dan wordt het wel heel ingewikkeld met vrijheid van meningsuiting. Dus je zou in zo'n virtuele omgeving van alles kunnen doen. Zelfs een virtueel drugslab kan je daar hebben. En is dat dan strafbaar of niet? Dus eigenlijk is elke keer de vraag, waar leggen we nou de grens met elkaar? En wie moet daar dan handhaven? Want wij werken dan met name voor bijvoorbeeld politie die uiteindelijk toch naar die excessen moet kijken. En zeggen van maar hier, tot hier en niet verder. Hier moeten wij ingrijpen.
Je ziet dus bijvoorbeeld nu dat een onderwerp als opruiing steeds vaker door de overheid wordt gebruikt, omdat er niet zoveel maatregelen zijn eigenlijk. En het is ook een hele kleine straf nog. En de vraag is ook of het helpt. Dus het is eigenlijk heel erg zoeken, waar trek je de grens en andersom. De samenleving weet zelf ook heel goed hoe ze de randjes kunnen belopen. We zien met name jongeren daar heel handig in zijn. Het is eigenlijk precies weten als ik dit zeg, dan kan ik niet gepakt worden. De doodsbedreiging bijvoorbeeld is, je kan zeggen ik maak je af, maar op het voetbalveld wordt dat ook geroepen. Dus daar zit geen context bij. Dus wat bedoel je nou precies? En dat zien we ook met symboliek en heel veel andere uitingen. Steeds meer codetaal ook, die eigenlijk iets heel extreems kan betekenen, maar op het oog niet echt opvalt. Kun je daar een voorbeeld van geven? Nou ja, wat in Amerika bijvoorbeeld een voorbeeld is dat zijn van die memes, van die filmpjes en gebeurtenissen die ineens een andere betekenis krijgen. Dus bijvoorbeeld een NASCAR-race was er waarbij het publiek eigenlijk tegen Biden was, maar de verslaggever dacht, let's go Brandon. Dat is dan zo'n uitspraak geworden. Dat was namelijk een NASCAR-racer, maar het publiek was eigenlijk enorm anti-Biden. En dat is, eigenlijk zeiden ze, fuck you Joe Biden. Maar dat is dan Let's Go Brandon geworden. Dus dat is dan een uitspraak geworden, een leus, waarvan je zegt, natuurlijk mag je Let's Go Brandon zeggen. Daar is niks mis mee, maar ze bedoelen eigenlijk iets anders. En dat zien we steeds vaker. Het is op zich geen nieuw fenomeen. We zagen het al in de criminaliteit heel lang. Als de maffia het sprak over het plannen van een bruiloft, dan wist je ook wel dat ze iets anders bedoelen. Maar als mensen dat op grote schaal gaan gebruiken, dit soort codetaal. Ik ben ook wel benieuwd wat de onderzoekers daarvan vinden, of dat dan weer leidt tot mogelijke extra polarisatie. Want je ziet wel dat groepen hun eigen taal bijna en symboliek, en dat wordt natuurlijk ook onderdeel van tot een groep behoren. Als dat allemaal niet aan te pakken valt, omdat we vrijheid van meningsuiting hebben en dat ook hoog in het vaandel moeten houden, dan wordt het wel ingewikkeld. En hoe gaat bijvoorbeeld de politie daar nu mee om dan? De politie pakt vooral, het is eigenlijk een grote ijsberg, pakt vooral de extreemste zaken aan, die natuurlijk ook echt vaak wel gemeld worden door burgers op grote schaal. Je kunt je afvragen of de politie zich hem moet laten leiden door wat het volk wil, want er zijn natuurlijk ook genoeg zaken die de meeste mensen niet zien, maar die wel degelijk aandacht van de politie vragen. Dat is continu zoeken. Samen met het Openbaar Ministerie worden daar natuurlijk keuzes in gemaakt. Dat is elk jaar weer een soort cyclus van waar moeten we nu wat meer aandacht op vestigen. Ja, dus het is een grote uitdaging eigenlijk. Het blijft eigenlijk een beetje dweilen met de kraan open voorlopig, helaas. Maar daarmee is het eigenlijk ook wel de aanspraak op de samenleving van laten we met elkaar kijken wat we eraan kunnen doen. En de media en de platformen horen daar natuurlijk net zo goed bij. En bedrijfsleven moet ik daarin ook niet vergeten. Want er zijn heel veel bedrijven die hier gewoon enorm veel geld aan verdienen aan het onderwerp polarisatie. En dat is ook heel zorgelijk eigenlijk. Waar moet ik dan aan denken? Wat voor bedrijven zijn dat? Dat zijn eigenlijk bedrijven die olie op het vuur gooien en in tussentijd eigenlijk hun eigen producten bijvoorbeeld of diensten kunnen verkopen. Omdat ze meeliften met, maakt niet uit of het dan over gaat over klimaat of over COVID of wat dan ook. Kun je een voorbeeld geven? Als ik mondkapjes wil verkopen of juist iets anders, dan kan ik natuurlijk prima ergens op inspelen. En dat kan ik ook heel gericht doen in bepaalde groepen. Ja. Dat gebeurt op grote schaal. Ja. Dankjewel. Het lijkt mij een mooi moment om Andreas en Tom ook uit te nodigen om hier aan te sluiten. En voordat we zijn nu bijna echt bij het moment dat u vragen kunt stellen. Ik ben wel benieuwd. Jij zei net, Arnoud, van ik ben wel benieuwd hoe die onderzoekers over die eigen taal denken. Vat ik dat goed samen? Ja. Kunnen jullie daar iets over zeggen? Eerste gedachte die ik dan heb is, dat is een bekend verschijnsel bijvoorbeeld uit onderzoek naar jeugdculturen. Daar ontstaan bepaalde codetalen waarmee je dan kunt onderscheiden van anderen. Dat hoort erbij, bij wijze van spreken. Maar wat misschien toch een nieuw verschijnsel is in sociale media, is de grootschaligheid. Mensen die
dingen willen, die bepaalde culturele waarden hebben of ideeën hebben die in een lokale gemeenschap misschien heel erg uitzonderlijk zijn, die kunnen op internet wel een grote groep anderen vinden die dat ook delen en daar hun codetaal mee ontwikkelen en zich daardoor als grote groep ook afzetten van de rest. Dat lijkt me een nieuwe ontwikkeling en ook een zorgelijke ontwikkeling. Ja. Heb jij daar nog iets aan toe te voegen, Tom? Ja, ik denk dat het fenomeen is al van alle tijden en iedere groep ontwikkelt zijn eigen taal, zijn eigen codes. Het is ook van alle tijden dat je daar als buitenstaander met enige zorg naar kunt kijken. Er is heel mooi werk in de sociologie over morele paniek, over groepen die anders zijn en die zich op vrij duidelijke manier buiten de samenleving plaatsen. We zorgen over de jeugd van tegenwoordig, die zijn eigenlijk van alle tijden. Ik wil eigenlijk teruggrijpen op iets wat Arnoud eerder zei, wat ik heel erg waardevol vind, belangrijk vind. Is dat je met elkaar in de publieke ruimte werkt aan het idee van wat normaal is in omgang. En ik denk dat we leven in een tijd waarin we heel erg gespitst zijn op wat mensen precies zeggen, hoe ze zich uiten, wat dat zegt over wat voor soort persoon ze zouden zijn. Maar ik denk dat we heel erg zuiver moeten blijven in het aangrijpen van gedrag als iets waar je op kunt interveneren. En wat bedoel je daar precies mee? Op sociale media, we hadden het toevallig in de voorbespreking over. Ik doe al onderzoek naar gedrag in menselijke groepen via sociale media sinds mijn promotie, sinds 1992. En ik zat in 2000 in het Haagse gemeentemuseum met de toenmalige staatssecretaris Rick van der Ploeg in een discussie over wat we nu gingen krijgen in de samenleving met het internet. En ik probeerde daar te betogen dat je op internet een sociale ruimte hebt, waarin mensen allerhande gedrag gaan vertonen en waarin je moet gaan afvragen, hoe wil je dat mensen zich hier gedragen en hoe spreek je mensen aan op hun gedrag? Dat is een collectieve opgave. De eerste lijn in die collectieve opgave, dat zijn wij. Maar de overheid kon daar in mijn optiek niet bij afwezig blijven. De overheid moest daar actief in optreden. En ik werd toen een Stalinist genoemd vanuit het publiek, omdat ik de suggestie had dat de overheid zich ergens mee zou moeten bemoeien. Het was heel erg van die tijd dat men het idee had van het internet moet helemaal vrij en mensen moeten zelf weten wat ze daar doen. En de overheid mag absoluut niet interveneren. Maar ik denk dat het een onderdeel is van een normale omgang op straat, maar dus ook online, dat je elkaar aanspreekt. Ja, wat jij doet vind ik niet oké, dat kan eigenlijk niet. En dus ik heb maar iets weg van die taal naar volgens mij het achterliggende fenomeen. Los van de woorden die men gebruikt, wat is eigenlijk het gedrag dat mensen hier vertonen? En elkaar daarop aanspreken. Ja, elkaar daarop aanspreken. En dan liefst eigenlijk op het niveau van, zoals je dat op straat doet, onder elkaar. Je zegt van, nou ja, ben je nou helemaal gek geworden? Ruim die poep even op, of weet ik wat. En de ruimte om dat te doen, de mogelijkheid om dat te doen, het is belangrijk dat die er blijft. Ja. Nou, dat wil ik wel op aanvullen, want dit is echt wel veranderd de laatste 10 jaar. Het heeft ook te maken met wetgeving, hè, want het internet werd eigenlijk gezien als één grote Efteling. Hè. Doe maar lekker wat je wil, wij komen daar niet, het is een private omgeving. En nu wordt het gelukkig steeds vaker als publieke ruimte gezien, in ieder geval de open groepen. Ja. Terwijl het eigenlijk nog steeds in handen is van private partijen. Dus we zitten eigenlijk in een soort tussenfase van ja, het is niet van de overheid, maar de overheid heeft daar wel een rol. Dat beseffen ze steeds meer. Maar wat moet je daar dan, wat kun je daar dan wel en niet doen? Dat is, daar wordt nog veel mee geëxperimenteerd. Ja, precies. Laten we even kijken of er ook vragen uit het publiek zijn. Als je een vraag hebt... Oh, het licht gaat ook aan, dat is fijn. Dan kan je je hand opsteken en dan komt een collega... Ja, ik zie daar achterin... Oh, daar doe maar die meneer daar achterin. De blauwe... Lukt dat zo? Oké, ja. Ik heb net even... Ik had een paar dingetjes opgeschreven, maar ik kom even terug op uw laatste opmerking. Mijn naam is Wim van Ziegem trouwens.
ruim die hondenpoep eens even op. Dan heb je kans dat die man zijn hond loslaat en mij naar de keel grijpt, vandaag aan de dag. Dus dat zou ik niet zo snel mee doen. Dat is toch even een opmerking die ik wil maken. Ik heb in de pauze wat dingen opgeschreven, want ik heb veel gehoord over wat er in het verleden gebeurd is. Even kijken, sorry, ik moet even opnieuw beginnen. Veel over integratie en weinig recente cijfers van de laatste jaren. 2019, 2021 vond ik trouwens in de verhalen. Terwijl er veel gebeurd is in onze afgelopen jaren in de maatschappij. Als ik om me heen kijk en ik heb een vrij groot sociaal leven en ik spreek met allerlei vrienden en kennissen, ook in verenigingen, dan hoor ik heel veel ongenoegen over inkomensverschillen en ongelijkheid. De rijken rijker en meer sociale armoede en normale armoede. Meer voedselbanken, ook zelfs voor de middeninkomens. Ongenoegen over oplossing aardbevingsschade. Zelfverrijking van bestuurders. Hoge huren, hoge gasrekeningen. Leefbaarheid en veiligheid. Uitholling gezondheidszorg. Dat is het ongenoegen wat ik om me heen hoor. En dan kunnen we het hebben over Amerika, vergelijken met Nederlandse cijfers enzovoort. Maar ik denk dat hier de basis ligt, is mijn mening, dat we dus de laatste jaren een overheid hebben die hier veel te weinig aandacht heeft besteed. Ik zou graag uw reactie daarover willen weten. Wil iemand van jullie hierop reageren? Nou, op het eerste punt wat u maakt ten aanzien van, ik zeg er niks van als iemand daar met een hond misschien wat achterlaat. Dat is heel herkenbaar. Wat we daar juist zien is dat mensen die wel met elkaar in contact staan, bijvoorbeeld in een buurt, dat iemand zegt, nou ik ga niet naar buiten, dat durf ik niet, maar ik wil wel uit het raam kijken en opletten. Terwijl er andere mensen uit de buurt zijn die zeggen, ja hoor, ik loop er wel even heen en ik maak wel even een praatje. Ja, we zien eigenlijk in heel veel buurten dat steeds meer ontstaan. Dat buren van elkaar weten, nou, om ook steeds meer met elkaar delen. Om te kijken welke rol kun je vervullen om die leefbaarheid en veiligheid ook in je eigen omgeving een steentje aan bij te dragen. Dat is voor iedereen verschillend. Dus dat wil ik in ieder geval even zeggen op dat aspect. Dat je er niet alleen voor staat, dat voelt ook voor heel veel mensen fijn. Dat ze wat steun ervaren. Ja, over al dat systeemfalen, hè, want u noemt eigenlijk allerlei onderwerpen die in het systeem, en dat leeft natuurlijk ontzettend breed. En voorlopig zijn we daar nog niet klaar mee. Er zullen nog veel meer onderwerpen komen waarvan de maatschappij vindt dat het niet in orde is. We worden ook geleefd door wat er dagelijks aan nieuws voorbij komt, maar ook politici spelen daar natuurlijk enorm op in en voeden dit alleen maar. Je kunt bijna zeggen dat ze olie op het vuur gooien soms. Omdat eigenlijk wat Tom en André volgens mij allebei zeiden, iedereen wil het systeem wel aanpassen. In die zin is het alleen maar mooi dat burgers, ook al gaan ze in subgroepen uiteen, om hierover te discussiëren. En niet alleen te mopperen, we zien juist ook dat burgers zich veel meer betrokken zijn en zelf aan oplossingen komen. Ook al zijn het allemaal verschillende oplossingen. Ik hoop nog steeds niet dat er een gewelddadige revolutie komt, maar ik hoop wel dat er ook oplossingen uit de maatschappij voortkomen. Dus dat is een beetje de positieve kant hiervan. Laten we ons er allemaal mee bemoeien en kijken hoe het anders kan. Dat zou mijn reactie zijn. Ja. Zijn er nog meer vragen? Ik zie hier vooraan iemand. Mijn naam is Arnold Bodde. Voor de volledigheid, ik werk bij Dagblad van het Noorden. Dank voor de interessante lezing. Ik was even benieuwd, want u hebt het gehad over polarisatie als onbedoeld effect van normaal menselijk gedrag. En ik vroeg me af of u ook iets kunt zeggen over de invloed van publieke figuren, politici bijvoorbeeld, die polarisatie als gewenst effect hebben van hun gedrag in het volle licht, zonder codetaal, maar op de publieke tribune, zeg maar. Ja.
Ja, zeker. Nou ja, dat is natuurlijk een heel goed punt. Dat zou ik dan niet meer normaal gedrag noemen, maar in zekere zin is het natuurlijk wel normaal gedrag, omdat het ook van alle tijden is, denk ik, dat er politici zijn of publieke figuren zijn die proberen hun voordeel te halen, ook uit verdeeldheid, uit ongenoegen in de samenleving. Maar nou ja, ook dat is denk ik in een tijd van toenemende ongelijkheid en ook veel terecht ongenoegen over toenemende sociale problemen. Een gevaar, lijkt mij. En ook dat lijkt me dan iets waar iedereen, Arnold sprak van, zeg maar, wij zijn de eerste lijn eigenlijk, waar iedereen zelf bij zichzelf dan ook heel goed moet nagaan, ja, hoe geloofwaardig zijn deze verhalen eigenlijk, die mij daarvoor geschoteld worden, als er dan negatieve stereotyperingen over andere groepen worden losgelaten en andere groepen worden beschreven als de oorzaak van de problemen die wij hebben. Ik denk dan is iedereen ook opgeroepen om even te kijken wat zijn nou echt de feiten, wat weten we daar nou eigenlijk over, hoe waar is dat wat ik hier verteld krijg. Dus in die zin, ja, iedereen heeft zelf een verantwoordelijkheid. En dan is de vraag, hoe gaan we met zoiets om in het politieke systeem? En daar heb ik ook geen antwoord op. Één benadering is isoleren. De middengroepen werken daar niet mee samen. Maar goed, daar zit ook weer een risico in. Natuurlijk, dat het toch ook dat iemand dan tot een soort van held wordt gestiliseerd. Van kijk, die durft op te staan tegen het systeem. We moeten zoeken naar de oplossingen en iedereen is er zelf bij, zou ik zeggen. Ik kijk ook even, want de tijd begint een beetje te dringen. Er waren daar nog wat vragen, daar komen we zo nog. Maar ik kijk ook even in de chat, want de mensen in de livestream die hebben ook vragen ingestuurd. Dank daarvoor. Mag ik ondertussen nog een hele korte reactie geven op die vraag? Ik vind het een interessante opmerking. Ik denk wel dat er iets, ik ben het helemaal met je eens, het is van alle tijden, maar er is natuurlijk wel iets veranderd de afgelopen jaren. Trump die trekt volle stadions en in die stadions laat die mensen scanderen. Lock her up, lock her up. En hij heeft een vaste routine waarin hij mensen laat boer roepen tegen de pers, de vijanden, onze vijanden hier in de zaal. Die zet hij ook in een apart hok. En ik denk dat het belangrijk is om in de gaten te houden dat een politicus die radicale standpunten inneemt en onpopulaire meningen vertolkt iets anders is dan een politicus die oproept tot actie. Bijvoorbeeld actie tegen de media, de lying press. In Nederland hebben we dat ook gezien. Wilders met zijn hashtag Kom in Verzet. En ja, ik ben eerlijk gezegd nogal verbijsterd over het feit dat men het bijzonder vindt dat de NCTV daar wat van vindt en wat van zegt. Want het is natuurlijk een hele bijzondere actie geweest destijds, die hashtag Kom in Verzet. En ook dat scanderen in de kroeg, dat je mensen voor je karretje spant, een groepsdynamiek in een zaal zoals deze. Ik acht jullie allemaal heel erg hoog, maar het is heel gemakkelijk om in deze zaal een stemming te creëren, met elkaar een bepaalde uiting te versterken. Het platte gebruik van dat soort groepsdynamiek, dat hebben we sinds de Tweede Wereldoorlog niet in deze mate gezien in de westerse politiek. Er is echt wel wat veranderd. En dat komt niet alleen van rechts. Hè. Je ziet dit ook bij Jesse Klaver, de Jessias, hoe die daar op toneel verscheen in het groene licht, hè, de held van links. Dat is natuurlijk een hele bijzondere episode ook in de Nederlandse politiek. Dus het is niet alleen maar aan de rechterkant. Blijft de samenleving daarmee niet per definitie gepolariseerd, zolang politici op die manier zich uitspreken ook en eigenlijk polariserend politiek bedrijven? Nou, ik ben niet zozeer bang voor politiek, voor meer politiek in de samenleving. Als je goed naar mijn lezing hebt geluisterd, dan betreur ik daarin ook de verregaande mate van politieke desinteresse. Dus het idee dat de samenleving anders zou kunnen zijn, dat je idealen mag hebben, dat je daarvoor je inzet, dat is een lange tijd weg geweest. En dat betreur ik ten diepste. En ik denk dat je zou deze tijd een tijd kunnen noemen waarin we weer moeten leren met elkaar om politiek te bedrijven. Maar politiek bedrijven is iets anders dan andere oproepen tot.
acties tegen de media, et cetera, et cetera, et cetera. Dat is echt een grens die je overgaat. En ik vind het eerlijk gezegd nog wel heel normaal dat we die grenzen met elkaar bewaken. Op precies dezelfde manier dat ik het net geuit heb met betrekking tot hondenpoep en met betrekking tot dingen die mensen online uitspoken. We hebben nog tijd voor 2 vragen. Ik zie daar nog wat vingers. Er is hier ook nog een vraag van Jan uit de chat en die zegt: wordt polarisatie versterkt door een tekort aan normen en waarden van een individu? Nou ja, mijn eerste gedachte daarbij zou zijn, normen en waarden is altijd iets wat bij een gemeenschap hoort. We hebben gedeelde normen en waarden en anders zijn het individuele ideeën over wat normen zijn, maar het is nog niet per se een maatschappelijke norm. En ja, we hebben veel diversiteit in normen en waarden, maar dat is volgens mij niet erg, dat is normaal. Wat misschien wel, en dat sluit denk ik ook een beetje aan bij wat we eerder al hoorden, wat misschien wel opvalt, is dat er toch een idee is of een norm is dat het, dan misschien vroeger, dat het in orde is op te treden tegen gedrag wat maatschappelijk onwenselijk is, wat ik om me heen zie. Nou ja, we hoorden het hondenpoep voorbeeld en doodsbedreiging op internet is denk ik het digitale equivalent van hondenpoep achterlaten in je buurt. Ja. Oké, ik zag daar nog wat vingers. Daar achteraan en dan misschien ook daar vooraan. En dan vrees ik dat we moeten... Ja, ik zie heel veel vingers nog, maar we moeten wel zo echt afronden. Er is dadelijk ook nog gelegenheid om na te kletsen in de newsroom. Daar een vraag. Ja, goedenavond, Jeroen Elfers. Ik wilde voortbouwen eigenlijk op de eerste vragensteller. En de vraag is eigenlijk, als je kijkt naar die trendanalyse die de eerste spreker liet zien over de jaren heen van de afgelopen eeuw en deze eeuw, of daar een correlatie zit, zeg maar, met de economische ontwikkeling. Of ook wel in relatie met perceived teruggang in welvaart of koopkracht. In de jaren 30, daar zag je ook antisemitisme. Jaren 60, 70, anticommunisme. Nu weer andere thema's, migratie. Maar je ziet ook een relatie, tenminste dat voel ik, met perceived economische achteruitgang. Dus is daar een correlatie? Nee. Die is er niet. Dus we hebben lange tijd gedacht, voor de protestgolf van de jaren 60, dat er wel een relatie zou zijn. Er is ook allerhande onderzoek naar. Dat blijkt niet zo geweldig betrouwbaar. Er is ontzettend veel onderzoek naar gedaan. Die correlaties zijn doorgaans zeer laag. Interessant vind ik resultaten die suggereren dat wat wel correleert, is de bereidheid met economische toestand en met politieke instabiliteit, de bereidheid van autoriteiten om geweld te gebruiken, om repressie toe te passen. Dus in situaties die instabiel zijn voor overheden, neemt de behoefte aan repressie aan die kant wel toe. Maar aan de kant van de bevolking is mobilisatiebereidheid niet goed te relateren aan economische omstandigheden. Of het nou gaat om broodprijzen in Frankrijk of katoenprijzen in et cetera, et cetera, et cetera. Dus talloos onderzoek. En de vorige protestgolf, de Arabische lente, viel natuurlijk samen met economische troubles. En toen zijn er toch weer economen geweest die het geprobeerd hebben. En kortstondig was er weer even een correlatie. En nou ja, dan wacht je een paar jaar en dan is die weer weg. Dus het antwoord is nee. De sociale wetenschap heeft een duidelijk antwoord. Er is daarvoor nog een vraag. Zie ik iemand met een hand omhoog? Oh. Hallo, mijn naam is Tineke Nieboer. Ik ben politica in de gemeente in de Kop van de Rente. En wat mij opvalt in het eerdere verhaal, is de beleving van politiek. En wat ik merk is dat door die beleving je de inhoud nauwelijks meer voor het voetlicht krijgt. Dus dat je als politica benaderd wordt vanuit gevoel en niet meer vanuit dat we op de inhoud met elkaar in gesprek kunnen. En wat is uw vraag? Nou, ik heb niet zozeer een vraag. Of herkennen jullie dit? Ja, laat ik het zo zeggen. Ja. Ik herken het zeker. Mensen zijn verhalenvertellers en het gaat niet zozeer om de inhoud. Als je een prachtig verhaal hebt en dat goed kan brengen, en ik noemde net al, mijn discipline zit vooral op het online gedeelte. Ja, dan zie je dat mensen die daar niet mee om kunnen gaan, die hebben misschien fantastische inhoud, maar dat doet helemaal niks.
Dus als je wel kunt omgaan met die omgevingen en die creativiteit en gewoon een heel goed verhaal kan verkopen, en soms zitten er dus ook nog bedrijven achter, kom je een heel eind. Ja. Misschien ben ik eigenlijk ook benieuwd naar hoe u dat ervaart, daar nog even op in mag haken. Een hele interessante ontwikkeling vind ik dat we nu steeds meer initiatieven hebben om zogenaamde participatieve democratie van de grond te krijgen. Waar we dus echt ook met online tools groepen burgers aan oplossingen laten werken van concrete problemen, of met voorstellen komen gericht naar de overheid. En ik heb de indruk dat als dat goed wordt georganiseerd, dat dan dit hele idee van het gaat om wij en zij en hoe we elkaar zien, niet meer zo op de voorgrond staat, want het gaat om het probleem, het gaat om de argumenten. In Groningen hebben we dat ook. Ik heb daar zelf nog nooit aan deelgenomen, maar dat gebeurt hier ook. Burgerfora of participatieve democratie. Mij lijkt dat een veelbelovende ontwikkeling. Het zou denk ik goed zijn als meer mensen daaraan deelnemen. We zijn nog lang niet over dit onderwerp uitgepraat, maar de tijd is helaas wel op. Dus we moeten gaan afronden. Ik denk een hoop nieuwe inzichten, nieuwe perspectieven. Wat er voor mij heel erg uitsprong, spreek elkaar aan. Dat is wat je zelf kan doen. Ruim je hondenpoep op. En ik wil jullie van harte bedanken. Ik wil jullie ook bedanken voor jullie aanwezigheid. De mensen thuis op de livestream. Er worden nog bloemen gehaald als bedankje voor jullie. En zoals ik al zei, er is nog gelegenheid om in de newsroom hiernaast na te kletsen, wat te drinken. De volgende Publieksacademie is op 14 juni. Oh ja, de bloemen komen eraan. Is op 14 juni en gaat over duurzaamheid en dan de gedragsmatige kant ervan. Zo van, wat is duurzaam gedrag? Hoe kan je het stimuleren? Dankjewel. 14 juni, als u het een interessant onderwerp vindt, bent u van harte welkom. Bedankt dat u er was en ik hoop dat u het een interessante avond heeft gevonden.